Gistermorgen ben ik naar het park gegaan. Om de boom te kappen waarin onze namen staan. Bij gebrek aan bel of zaag of welwillende buren ging ik met een broodmes. Dat helaas niet al te scherp meer bleek. Maar niemand die omkeek. Of vroeg wat ik toch deed. Met dat botte broodmes en die lap om mijn hand. Net zoals niemand ons aansprak toen ik op die ene... Weet je nog? Die ene zomerdag toen ik met angstzweet in mijn kruis en een broodmes in mijn mond op jouw schouders stond te wankelen. Om ter hoogte van jou plus mij bij de derde tak van onder onze liefde uit te hakken. Gistermorgen ben ik naar het park gegaan om die boom te kappen, waarin onze namen staan. En ik weet niet wat ik zou doen als ik iemand zo hakkend bezig zag. Met ongewassen haar, een broodmes, een Winnie de Poepjama aan, die lappen om mijn hand, het bloed dat door de lappen heen strepen langs mijn armen trok, mijn oksels in, mijn mouwen rood, poebernat, alsof het bloed niet uit mijn handen kwam. Maar uit mijn hart. Misschien dat het eruit zag alsof ik wist waar ik mee bezig was. Ik schijn dat te hebben. Wanneer ik iets in de vernieling help. Gistermorgen ben ik naar het park gegaan om de boom te kappen waarin onze namen staan. En toen, rond middernacht, de stam eindelijk aan mijn voeten lag. Samen met wat jongen aan was en een vogelnest of 7, trok ik het broodmes uit de vleespulp die in mijn hand was. En zocht ik naar de doodsteek. Naar het hart met onze namen. Bij de derde tak van onder heb ik het gevonden. Forever, Hartje, Caroline en Piet. Inderdaad. Dat ben ik niet.